Tom Mierema van Blessem is lid van Oerdewjuk, een coöperatie van halve boeren die doggen on agrarisch natuurbeheer. En ook al bestiet zo'n 2000. Geerwerking, staat de staatssecretaris wel, had nevens Mierema grote voordelen. Het voordeel is dat je kwarte lijn hebben met deelnemers veehouders, kwarte lijn met nazorgers vogelwachters, wildbeheerseenheden. Wij kennen meestal al hier. Wij kennen vanuit de keukentafel, achter de keukentafel, waar dus het gebied bezien en wij weten wat er speelt in het gebied. Oerdewjuk had in Blessem en omkreten goed 400 bunder on agrarische natuur, vooral graidevogel en sompengebieden. Daarmee binnen zijn Lietse coöperatie en juist dat kan nevens de oerkoepelende organisatie voor agrarisch natuurbeheer, boerennatuur, wel eens een probleem worden. Wij hebben in Friesland een mooi fundament aan agrarische natuurverenigingen, alleen het zullen er te veel zijn in de gedachten van de staatssecretaris van het nieuwe stelsel. We moeten toe naar wat grotere gebieden, zij noemt dat gebiedscollectieven, waarin de agrariërs samenwerken en aan bepaalde programma's werken, bijvoorbeeld voor weidevogels. Dat soort programma's wil zij in een groter verband organiseren om dat eenvoudiger te maken in de regelgeving. Wij denken net dat het noodzakelijk is. Bepaalde dingen zou je misschien wel uitbesteden kennen en misschien handiger machine draaien als fjouwen als vereniging van. Maar dat je puur de verdeling van het beheer en het beheer in het gebied, nou, vinden wij het een groot voordeel dat wij de maat hebben die wij hebben. Uiteindelijk draait toch alles om bezuinigen. Wat zal de boer ervan vernemen in de pongen? De kunst wordt om de regelgeving en de kosten die daarmee verbonden zijn, om die terug te dringen. Er is nu op dit moment een enorme administratieve rompslomp. Dat kost allemaal veel te veel geld. En de nieuwe voorstellen moeten ertoe leiden dat die gelden in elk geval niet meer uitgegeven hoeven te worden. En dat het daarmee efficiënter wordt en ook voor de boer veel plezieriger wordt om mee te werken.